We hebben heel volle lege dopjes kwam, die wel heel mooi oud waren. En waarvan dan denkst van, nou, daar kunnen we wel eens in zitten. En nou ja, kistje, nee. Nou ja, volgende, dan maar een kistje, nee, ik net. Nou, wie eigenlijk bij deze ik zat, dat is, ja, eigenlijk denkst van, nou, het zal ik wel weer niks wezen. En dan shin, dan maar een kistje, ach verrek, voor mij zit er een A in. Nou, dan maar wat dichterbij, dan maar een kistje. Ja, er zit toch echt in. Kijk, ik mijn mobiel pakt en het nummer bellen wat nou ja, vermeld stond West Henne bel je moest als de eerste iPhone. We moesten wachten natuurlijk tot hij hier heen komen zoeken. Hier van de BFW? Ja, Marco Jetter. En nou ja, die moet hem dan loop je natuurlijk, die moet zien of het wel echt is. En nou ja, hebben we daarop wachten. We hebben eigenlijk even een stokje erbij zetten, zodat we net constant hierbij hoeven te bloeien staan. We hebben een slagje tot veel heen gegaan, want ja, misschien tref je nog een haai. Mocht dit zo keurd worden, heb je misschien een je achter de hand. Maar ja, op een gegeven moment is Marco kwam. Die had wat water uit de veert in een bakje en die had hem gecontroleerd en hij is goedkeurd. En wie zit ik scoren als het eigenlijk mij niet meer meist? Ja, als just naar hoe het voor hen wie natuurlijk. Dat is de een eigenlijk, nou ja, gewoon mij nemen koerst. En vooral nou natuurlijk, nou het eerste AI van Friesland is natuurlijk wel balen dat is net mij nemen kerst. Ja, we hebben volle meer kiewits aan natuurlijk voor hen ik wel, maar ja, dat is dan toch wel, het is een bijzonder aik eigenlijk. Dus ja, dat is wel jammer dat ze hem dan net mij nemen kerst en nou even uitblazen, dat is me eigenlijk een soort van tentoonstellen kerst. Ja. Dan was het maar foto's van. Ja, het is net oors.